Ja, zo snel. Ja? Dus het is weg, terug, steeds terug en dan weer weg. Ja, dus zorg dat je rem weg is, ja? Oh, opletten. Dus helemaal door. Proberen. Dus bij elkaar weg, voor 1 terug, na 1 weg, voor naar terug. Nog meer weg, meer terug bij 1. Weer terug, gelijk weg. Stop, tik, tik. Tik, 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 tik. Op, daaruit. Tik je deze gelijk bij. Goed vergeten hebben. Juist vergeten, gaat weg. Goed, niet klikken tegen binnen. Dan zie je iets meer. Andere richting rijden. Steek niet achterlopen, knik je ook elleboog aan. Keurig gelopen. Juist goed. En terug, terug. En dan weg. Het terugkomen lukt alleen niet zo goed. Ja? En dan sturen binnenbenen gelijk bij. Ja? Dan heb je nog iets te veel door je hand heen loopt, dan merk je gelijk dat je aardig besturen en aardig minder wordt. Maar zorg dat je terug kunt komen. Heb je nou een paard dat na even heel hard doorloopt, kan die dan juist een klein beetje op. Van een paar keer de links instellen, anders dan een beetje de rechts en niet constant naar buiten draaien. Dat werkt goed. Dan die meer. Kom, meer. Meer weg, meer terug. Weg. Ja, nog meer. En weer terug. Juist even terug, terug, terug. En weg. Want dan ren je eigenlijk van door, weet je dat? Dan ben je zo met dat weg en dan ben je eigenlijk direct terug bent. Ja, ja, 2 handen. 2 handen van door, hè? Benen lang maken. Heel goede vraag. Steeds die vraag hoe doe je dat dan eigenlijk? Gewoon zitten, 2 handen even een beetje door en benen lang maken. Ja, wel onderweg worden. Laura. Let maar even terug, omdat je dan niet te veel je benen gaat leggen naar je dit gaat. Echt zo, ja, want het elleboog bij je gaan zetten. Dus probeer ook nog een keertje. Weg bij elkaar, voor 1 terug, na 1 weg. Heb je een paar gigantisch doelen, die hou je tussen 1 haken rustig maar. Nog meer verschil. Kom, zet je iets meer toe rijden, iets meer terug, iets meer toe. Kom. En benen lang. Juist die en weg, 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 weg. Die dan moet je niet bij hakken achter gooien. Ja, blijf rechtop zitten, benen lang. Steeds hoog, terug naar de afstand gereden. Hoog, kijk maar. Als jij weg gaat maken, dan ga je die bovenbenen pakken en in je handen zitten trekken. Dat is bij een lichtrijden, in je lichtrijden of terug blijft zitten. Oplet zit heel op zout. Annika gesloten houden de voorkeur. Nou, Annika trekken weer wel aan de zijkant maar een beetje door. Dan kun je van de voorkeur gewoon goed aan te houden, dat is niet te oud loopt. Ja? En even naar je linkerpolster kijken. Ietsje naar binnen draaien alvast. Waar nog iets meer binnen? Ja, daar. Nou, anders je linkerkant nog ietsje meer binnen draaien. Kom. En dan even opletten steeds dat je niet te hard loopt. Met je benen onderlangs. Dan ga je goed. Achterop, achterop. Rustig licht draaien en start weg. Hop, hop, en terug, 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 terug. In het terug word je lijf eigenlijk te vast. Beetje zo strak. En dan je lichtdraaien doet je heel niet meer. Dat is dan heel rustig klein van lichtdraaien, dan weer iets meer omhoog met en meer op toerijden gaan. Dan wil je nog iets meer toerijden. En dan niet je bovenlicht naar voren kiepen. En bij een gat te geven, dan wil je het been en je licht ga je zo. Ja, weet je, dit is hier, hè? Dus weet je, zo te veel. Op het moment dat je toerijdt, gaat het allemaal weer niet meer in je bovenlicht om terug te zitten, maar je kunt naar voren kiepen. Ja? Beetje weer terug blijven zitten in plaats van naar voren. Probeer niet in de midden te stappen, Jacqueline. Jacqueline, doe dat niet hoor. Kom, dan vind je het wel heel gezellig worden dat in het midden. Probeer het te voorkomen, even andere licht draaien. Kom, gelijk draaien van je benen. Kom, ga zeggen. Ja, is goed zo. Die in het midden gaan stoppen op het achteren, dat is heel lastig. Allemaal 1 keer doen. Dit is mooi dit jaar. Goed zit? Heel goed. Gewoon lekker doorrijden, hè? Dan krijg jij wel. Goed hoor. Ja, en dan om je benen heen. Juist nog. Mag nog meer, maar het wordt in ieder geval een verschil om te zien. Ja? En dat is heel belangrijk. Annika, let op dat je niet te groot in je handen wordt. Dan ga je echt uit de groot zitten aan. Dan ben je echt allebei al goed naar beneden drukken, goed eraan te houden. Nou, dan doen ze weer al even een klein grondje. Dan komt hij alweer uit naar de tijd. Dan gaan we weer al een klein stukje rechtsom aan. Let op je aanval weer. Vang je weer mee af. Buiten en aanval weer. Laura, hoog. Wel in het bochtje, niet hard dragen. Ja? Even rustig op gaan houden. Niet te hard. Even afslagen.
beetje je handen krijgen, niet door de hoofd te schudden. Dus opletten zit je, binnen waar je heen moet erop. Wat zei je? Wat doe ik dan op de schut? Je hand gewoon soepel houden, die hand net iets strakker worden, die hand net aan je been te vast. En dan niet gelijk spontaan die teugels losgegooid, gewoon je hand eraan houden, of probeer je hand een beetje te blijven ontspannen. Nou, dat is in een bochtje, ietsje meer naar binnen laten kijken. Want anders ga je even heel hard rijden, dan denk je elke keer op die auto geven, dan heb je een klein stukje zweepje bij. Maar laat het niet zo op die autogassen zitten, op de blok, ja, gelijk voelen terugzetten. Annika, daar is goed. Binnenbeen buiten mee, binnenbeen buiten, binnenbeen. Opzij moet je binnenbeen weg. Met je been rijden op goed, alleen niet over buitenschouder laten vallen. Annika, keurig stil zitten, ja. Tegen probeer het niet via boven te houden. Niet via boven houden zitten. En op je billen zitten en kijken waar je heen gaat. Zit en niet over je keurs wordt pakken. Goed laten sturen. Dan die gaat het gewoon weer niet. Nou, gewoon gas geven, dan zie je zo een effectje. Als jij het file rijdt, ga je niet stilstaan tot die file voorbij is. Nee. Kun je er ergens tussen een gas blijven maken. Dan kom je er zelf tussen. Hoe trager je gaat rijden, hoe moeilijker het wordt. Kom naar de rietkop. Kijken, hou je gewoon aan, kom je er wat tussen. Wat is beter, hè? Merk je? Heel goed zitten, en die nou heel snel weggeven. Zit daar, kom, bouw er mee achter de gas geven. Nou, rustig, tegen niet rustig. Elleboog knikje, hou zitten, op je binnen. Benen zitten op. Niet te veel been lauwen, binnen lang en weghalveren. Maar remmen, ontspannen, op is goed daar. Handen stil, niet te veel binnen. En even opletten, laat ook even gewoon even zitten naast kijken, hier komt wel. Ja? Maar dan gaan we niet meer uitgepest krijgen. Hoe jammer het is, maar we kunnen niks doen. Laten we niet zo op in het been, binnen opzij zetten, maar niet je binnen hard omhoog halen. En juist met die hard omhoogje, kom! Tik met vijf, kom, doorzitten en kijken we even, kom! En dan wel niet tikken en geen hulp geven, want dat hebben we niks aan. Maar even rustig erop, rechterhand dragen, maar je mag weer kloppen, dan die kloppen. Kom, dan die rijden! Ga doorzitten! Als je nou zit en je ziet het net een keer gelijk weg, als we even dan doorzitten, dan zie je geen schat, dan zie je, blijf dragen. Die gaan stappen, gasten, doorzitten, gasten, kom! Gasten, doorzitten, kijken, rustig maar kijken, kijken, zitten. Als laag, beetje remmen weer spannen, de diep weg, beetje waar, kom! Zitten, midden lang, je binnen achter de oren, goed zo maar, zitten, kijken, goed daar, dan zie je, ga je. Tik je buiten even over weer. Kom, heel lang. Juist een ding, hè? Duurt eventjes. En dan kijken, gewoon weer. Kom, kom alweer, kom. Gas geven gelijk. Niet zo niet in de teugel trekken. Op je billen zitten, achterop, uit weer rijden. Niet zo binnen aan het rijden. Hard naar beneden en weg halveren. Maar die brengt een step voor je. Kom. Benen lang. Kijken, zitten. Zitten. En aanhalveren gelijk. Kijk weg. Moet je ook heel weg zijn. Goed zo. En dan kijken waar je heen wil. Achterover, niet op je bovenbenen zitten. Goed zo. Dan is nog één stukje geloof. Zit er terug daar, onderbenen op de plek, niet naar achteren. Dan zie je nog één keer aanhalveren, erop goed daar. Dan zie je tik bij, twee keer. Kom! Tik op z'n binnen keer. Als je een keer goed tikt, dan zou je ze bijna klaar worden. Echt niet, pak die teugels erin al. Dan even de tikkers komt, anders niet. Ja? Maar dan moet je niet elke keer liggen naar die teugels te zitten sturen. Met die benen rijden, kijken. Van teugels heen al. Volg je tik, ja? Dan moet je goed doorkomen. Dan heb je al zoveel zweep zitten geven, dan voelt hij toch niks meer. Dan zit je allemaal te sturen. Dan gaat het gewoon door. Dan ga je alweer. Dat is veel beter daar. Actief draaien. Hoppakee. Heel lang zitten. Heel lang zitten. Zitten, benen lang, doorzitten achterop, doorzitten af en aan alweer. Kom, maar tak weg. Tak weg, nog rustig draag, maar niet sturen. Draaien, op je willen. Goed, dit dat moet even veel in zijn oren. Wil je weer hand maken? Juist nog niet. Je moet zitten, sturen, kijken, draaien. Goed zo. En allemaal rustig dragen. En geef ze dan allemaal lekker lange vleugel. En let op. Als je wel vleugel heeft, blijft het vaak niet hard aan. Maar let op dat je goed blijft kijken om je heen en dan niet een beetje naar voren in elkaar te kruipen. Echt in blijven, lang blijven maken. Maar die snapt het wel, die voelt het ook, denk ik. Ja, maar dan even een tik op de kop en dan even. Dan moet je één keer heel hard geven, dat het echt een goed leven heeft. Want dan heb je alles half
tikjes geven, dan denk je, ja? Tik hem even goed door als ik tanden hebben. Niks eruit een stukje. Erop laten, dat is goed, veel beter. Zit het zo op, hè? Blijf erop letten. En dan geef je dan allemaal terug aan die laten teruggestap. Maak je zo omlaag. En dan rustig zitten. En dan lauw nog niet zo goed in de benen aan dan weer kwijt. Nee, ja. Het is gewoon heel erg wennen, want het wordt zo hoog waarmee je denkt dat je er Ik snap hem helemaal, maar je doet wat je niet mag doen. Nou, dat is het allerbelangrijkste. Dan zit je goed. Ja? Alleen je vinger is echt zo ongevaarlijk.